Ah, as lalai die. Terug met nog een man. Ah, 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 ah. Comeback, ik heb nou een comeback gemaakt. Ik heb nou een comeback gemaakt. Ik praat nog geen bijen. Ja, als je tijd mee om te praten. Ja, als je meer tijd om te praten. Ik is maar net terug op die draal. Teruggekomen in die draal season. Ik heb dan nou teruggekomen op die draal. Die ouwens nou zit daar. Alle van maar net draal. Alle voel zeker zoals die UK ouwens. Moet niet zo bijen dromen ouwens. Kijk hier zijn fix. Moet niet zoals die UK ouwens voel. Die voel maar net zoals zelf. Zoals ik ook maar mezelf voel. Kijk ik heb dan nou die draal gedaan. Sinds ze jong uit. Julle kom maar nou aan die draal. Ek het mos nie meer tydie, as die tydie. Kyk maar net my move. Die comeback is hier. Ek gaan net so nou net weer release. Kyk, teruggekom op die draal. Ek het teruggekom op die draal. Nou step ek maar net op die draal. Ek step maar net op die draal. Ek het maar nou net gestep op die draal. As jy meer tydie. As jy meer tydie. Kijk, ik doe het dan nog niet voor die family. Ik doe het ook niet voor die likes. Ik doe het maar niet voor mezelf. Van muziek is zo'n therapie voor mij. Die drallen is zo'n therapie voor mij. Als lalai die man. Ja, lekker maar wat zeggen. Ik doe het zeker voor die cloud, maar ik doe het niet eens voor die cloud. Ik heb een nieuwe comeback gemaakt. Hij is nu altijd een nieuwe comeback.